jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Cornelia wil net altijd lieke goed naar ons luisteren. Soms had ze oorendingen onderhollen en jet ze net. Nou ja, dan zelfs maar weten. Eigen schuld, dikke bult. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krulint hier. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Stellen? Cornelia doet de jas aan en Saartje en Tomke en Romke. Ik moet een boodschap naar de winkel. Vrouw je met mij, Tomke en Romke? Ja, Cornelia, ik doe de jas aan. Ik krijg dan ook weer een shirtje bij de winkel. Dat vind ik zo lekker. Oh, misschien wel. Maar de meeste net om zeuren, hè? Nee, Cornelia. Ik zal heel leer wezen. En net door de winkel draven, nou. Nee, zullen we voort? We weten het nou wel. Goed. Ik krijg de tas. En de beurs. En het briefje met de boodschappen op steen. En... nou, zo. Ik ben klaar. Fleurig stappen Romke, Tomke en Cornelia naar de winkel toe. Het is een hele grutte winkel. Een supermerk. Maar ik een winkelkarke helje, Cornelia? Oh, wij hoeven net een karken. Ik krijg mijn korken. Ik hoef net zo volle boodschappen. Wat moeten we hebben, Cornelia? Koekjes? Nee, geen koekjes. Even op mijn briefje zien. Een pak molken. Ja, ik haal je de molken wel op. Ik wil even wat opheljen. Wat moeten we nog meer hebben, Cornelia? Een netje vol mandarijnen. Die hel je ik op. Ik weet nog wat ze binnen. Tomke en Romke draven door de winkel. Cornelia doet ik wat in het korken. Pakje boter en een potje jam. Al gauw komen Romke en Tomke met de boodschappen weer om. Het korken is al aardig vol. Kleer, wat moeten we nog meer hebben, Cornelia? Even op mijn briefje zien. Molken, mandarijn, jam, boter. Oh ja, en ballen zelfs. Hoors kunnen we net eten. Ik draaf al. En je mij. Net in een winkel draven. Wat zei ik nou? Togen niet dat je binnen. Hier in de ballen al. Maar we nog meer, hè? Nee, nou ben we klaar. We kunnen naar de kassa toe. Ze rennen de winkel terug naar de uitgang met de kassa's. Onderwijs komen ze bij een planken met al je boekjes langs. Maar je een boekje, Cornelia? Nou, toe. Maar Sjen, ze gaan naar je boekjes. Nou, doe dat maar. Yes. Maar het past net meer in mijn korken. Ik bewaar het wel zo lang in mijn boekenbuk. Dat is makkelijk, Cornelia. Ze komen bij de kassa. Cornelia zet de boodschappen op de baan. De ballen, de mandarijn, de boter en de jam. De vrouw pakt ze beet en houdt ze voor de scanner. Als ze klaar is, vraagt ze... Is dat alles? Cornelia, doe haast nog wat in de... Stil nou, Tomke. Ik moet toch even op mijn briefje zien. Molken, boter, jam, ballen. Ja, dat is alles. Hoeveel moet ik betalen? Cornelia, doe haast nog wat vergeten. Nee, hè. Ik heb alles wat er op mijn briefje zit. En nou moet je hem stilwijzen, want anders kan ik dat denken. 10 euro en 30 centen. Dat is 10 euro en nou nog... Cornelia, doe haast om eens nog... Wat zei ik nou? Stilwijzen. Oh, nou moet ik weer opnieuw beginnen te tellen. Nou, 8, 9, 10... ze is er wel niet meer. En Romke? 10... Nee. 20, 30. Als Cornelia betellen had, doet ze de boodschappen in de tas. Zo, we kunnen hoesten. Kom maar, Romke en Tomke. Waarom zeurt niet hem nou zo bij de kassa? Ja, nou... Romke en Tomke zullen het vertellen. Ja, hallo? maar dan komt de baas van de winkel naar Cornelia toe. Mevrouw, kom hier eens even. Hij vreeg het of er even in haar boekenbuk Sjen mij. In mijn boekenbuk?
Oh, waarom wil je in mijn boekenbuk zijn? De winkeljuffrouw denkt dat je een boekje stellen ha. En dat zit in jouw boekenbuk. Huh? Cornelia schrikt raar. Ze doet haar poot in de boekenbuk. En Oh, daar is het boekje. het boekje. Oh, dat wil ik heel nog vergeten. Ja, dat zeggen ze al hier. Jo hebben het boekje stellen. Maar ik kom uit het kantoor graag. Cornelia mat mij naar het kantoor. Ze vertelt hoe het gaan is. Dat het boekje net meer in het korken paste. En dat ze het zo lang maar in haar boekenbuk bewaren hier. Nou, en toen ben ik het vergeten. Wij wonen het hield iets in die sissen, Cornelia. Maar toen was net naar huis jaren. Wat had ik dom best. Het spijt mij, winkelman. Ik zal het nooit weten. Gelukkig is het een aardige winkelman. Hij kent Cornelia wel. En hij zei: Nou, het weer een ongelukje, zeg ik wel. Ja, Als Jo mij het boekje betaalt, ja. dan zullen we het maar gauw vergeten. Oh, dankjewel. En nou maar gauw naar Hoesta. Ja, Gelukkig. lekker eten. Ik heb zo'n honger gekregen van het boodschapje. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Nee. Fluitje. Fluitje, fluitje, doch ik mooi mijn lippen. Krijg jou, daar een tuut. Droog het hele liefste gatje, blaas ik dan wat lucht eruit. Ja. Marieke vreeg het om Pier wat er een geheim had. Want zij wol. Dat maakt het Pier heel nieuwsgierig vanzelfs. En Maya en Zek wel. Romke, die hok is klaar. Oh. Blauwe Romke. Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Weer een krek leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, die is heel speciaal. Fratsen elke dag, kom maar mooi. Fratsen elke dag, kom maar mooi. Geheimen. Het squallen weer in de Pier en Marieke te jaren in huis. Ineen begint Marieke te fluisteren. Hey, Pier. Ze zocht om haar heen of er geen oren binnen die haar jaren kennen. Hast du echt een geheim? Een geheim? Oh, een geheim. Oh, dat weet ik net. Maar als ik al een geheim hier, dan zul ik het net vertellen. Want dan is het geen geheim meer. Ik ga al een geheim. Wat dan? Dat zie ik net. Ik ga één echt geheim. Geen één mij het weten. Ik kijk net. Nee, doe ik niet. Maar ik ben niet vreun. Dat wist. Kist het mij wel vertellen. Ik vertel het weer net verder, dat beloof ik. Maar dan is het net langer mijn geheim. Dan is het uws geheim. Nou en? Dat is toch echt leuk? Maar ik wil mijn geheim graag geheim horen. Waarom praat er dan hoor? Ik vind het zo leuk om geheim te hebben. Spannend. Wat is daar nou spannend hoor? Geen komt erachter, zeist. Maar ik kan die wel snel zitten. Hoe dan? Kom met mij. Marieke neemt Pier mooi naar haar kamerke. Uit de kast haalt ze een liets houten kistje met een slot erop. Een hingslot. Ze zet het kistje voor Pier Del op een vlier. Dit is mijn geheim. Dat kiske.
Nee, wat erin zit, dat is het geheim. En als ik er nou heel even insjog. 1 seconde maar. Mij dat? Het zit op slot. Ik had van uw spaak gekregen bij het slot erbij. Kist in geheimen niet bewaren, zei er. Nou, dat toch ik dus. Flauw. Wat nou flauw? Ik vind het spannend. Flauw dat ik net even sjem mij. Mag ik er eens optillen? Best. Ik jer het. Haha, ik ken die geheim jerren. Oh, dan ken ik het ook wel even sjen. Krijg stoon dropke. Hast u dropjes binnen? Nee, maar dus wel. Wacht je maar, ik hel je ze wel op. 5 minuten later is Pier weer waarom met een poeder vol drop. Lekkere, dikke, zwierte drop. Hij had er zelfs al 1 in de moelen. Lekker, jong. Wat stek je in? Jawel. Oké. Maar dan maak ik even sjen. 1 seconde. Goed, maar net langer. Marieke helpt een kijker uit de boezem Tada! en maakt het slot los. Heel even houdt ze het deksel van het kistje open en dan klapt ze het gauw weer dicht. Ik had zo'n. Nee, bijzonders. 2 een beurske. Ja, had ik van pa gekregen. Daar zit het geheim in. Was nog een dropje? Jawel. Maar dan maak ik even zien beurske sjen. Oké. Maar net langer dan 1 seconde. Marieke helpt het beursje uit het kistje, docht het open en weer dicht. Ik zeg een dwaske. Een lucifers dwaske. Is dat alles? Ja, want daar zit mijn geheim in. Zo. Was er nog een dropje? Dan maak ik in het dwaske sjen. Nou, goed dan. Maar dan heel vlug. Marieke helpt het dwaske uit het beursje en scoot het 1 keer open en dicht. Ik had wel zoen, hè? Er zit papier in. Ja, een tekening. Ik ga mijn geheim tekenen. Als de tekening just, wist wat mijn geheim is. Spannend, hè? Best er haast. Nog 1 erop? Oké, dan hel ik de tekening eruit. 1, 2, 3. Shimma. Maar ik zo niet. Hij zit komen. Ja, ik alleen nog weet wat erop stier. Voor de zekerheid ga ik het weer uitgommen. Oos, hier stoot het nou ik weten en dan wie het geen geheim meer. Hast u nog dropjes? Nee. Ik neem de laatste, want dat is flauw. En ik ga nou echt naar huis, want ik wil je niet doen. Als Marieke Joen zijn bed luidt, komt haar mem nog even bij haar zitten. Nou, ja, ik ga je nog wat voor die. Dit is je niet krijgt door de bus gooit. Een brief voor die. Hé? Een brief? Voor Marieke geheim. Nou, wat staat erin? Ja, lees eens voor je. Ik ben zo benijd. Hallo Marieke. Dit is mijn geheim. Ik had mij onzichtbare inkt schreeuwen, want oors bloot het net geheim. Hier komt het. Is dat alles? Nou, en waar is dat geheim dan? Er staat hier nog niet. Jawel, ja. Maar dat kunnen wij net lezen. Dat is de onzichtbare inkt. Ja, nou daar begreep ik nog helemaal niet van. Waar slacht dat nou weer op? Ik begreep het vol. Een geheim met geheim blijven. Ik heb echt een geheim. Maar dat vertel ik lekker net. Ongenien. Het zal wel weer hier van je vreemde fratsen wezen. Nou, maar lekker sliepen. Lekker sliepen. Moon. Moon. Hoi! Ja. Poetsen. Poetsen.
Poetsen tasken elke dag, maar ze is een maaskin. Op en neer, in de weg, poetsen dag we alle jaar. Ja. Poetsen, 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 poets de tasken elke dag. Poetsen, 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 maatjes een maaskin. Poetsen, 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 poets, op en neer in en weg. Poetsen, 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 poets, poetsen door alle jaar. Poetsen, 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 poets de tasken elke dag. Poetsen, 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 maatjes een maaskin. Poetsen, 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 op en neer, in en weg. Poets de tasken elke dag. Poetsen door alle jaar. Poetsen door alle jaar. Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoog.